Ja, we gaan natuurlijk door de voorgangers van de tuinhagedissen, want die hebben we nog niet langs zien komen. Wim Bussen. Ik ben Jara, de eerste van VV de Tuinhagedissen. En dit is? Rick de Eerste van VV de Tuinhagedissen. Ja, en hoe kom je uit? Uit leven, hè? Ja. Woont ze die hele leven alleen leven? Ja. Daar is ze geboren en getogen. En wat doet ze? Wim Bussen in het dagelijks leven. Hoe zit ze op school? Wat zijn die hobby's? Ja, ik ben Jara Niese en ik zit op Broeken. En mijn hobby's zijn voetballen en dansen. Voetballen, dat horen verdukker, ja. En zeker bij de prinsen. Maar een prinses wat voetbalt, dat is wel bijzonder, of niet? Ja. Hoe voetbalt ze? Bij SC Leeuwen, ik ben keeper. Oh, kijk, toen helpt ze de ballen uit de goal. Ja. Ja, en dat gaat goed. Ja. Schoon. En dansen dus ze natuurlijk bij de tuinhagedissen dingen, bij de dansmarietjes, of niet? Ja. Wil je het volledige item bekijken? Ga dan naar een van onze kanalen.